Hallo lieve mensen, welkom bij de allerlaatste Mare van altijd. Goed, oké, nou ja, dit is hem. Dit is de laatste Mare. Ik had het al aangekondigd en ja, het is nu zover. De kortste dag van het jaar, de donkerste dag van het jaar en dan kom ik ook nog met mijn boodschap dat de Mare stopt. Dat is toch ook wel wat. Maar goed. Ik heb ook goed nieuws voor jullie, dus niet getreurd. Als eerste wil ik even iets vertellen over midwinter. Want het is vandaag de kortste dag van het jaar. En het is een heel mooi moment om nu je lichtwensen uit te spreken. En er is een hele mooie manier voor. Het is een juwelritueel doen om je lichtwensen uit te spreken. En als je toevallig het jaarcirkelboek hebt, dan pak ik dat er heel even bij, want daar staat het heel mooi in beschreven. En dat is ook een mooi moment om weer eens, het jaarcirkelboek zeg maar, om ermee te beginnen als je het zeg maar een beetje, als het een beetje verwaterd is, hè, dat kan natuurlijk. Oké, er staat hier een prachtig lichtritueel van Jules. En hoe je dat kunt doen en hoe je de World Peace Flame kan branden. En hoe je dus het licht zeg maar terug kan brengen in de donkere tijden. En daar verderop staat er ook iets over. Oh. Hoe je daarna de 12 veilige nachten in kan gaan. Dus je dromendagboek bijhouden. Dus dit is echt leuk om weer eens het jaarcirkelboek erbij te pakken. En dan weer eens mee aan de slag te gaan. Dit zijn allemaal datums dus. Oké, het is heel koud vandaag en we zijn gaan wandelen. Ik heb niet echt iets voorbereid, dus het wordt misschien een beetje een rommelige afsluiting, maar dat mag ook wel een keer. Maar wat me opviel was, terwijl we hier naartoe wandelden, dat het is vandaag heel glad en het wordt nog gladder vanavond als ik het goed heb begrepen. En het is al een aantal dagen heel glad en wandelen is gewoon niet te doen. Ik heb het een paar keer geprobeerd, het lukt gewoon niet. Op wegen waar welke aangelegd zijn, laat ik het zo stellen. Toen zag ik gisteren, dacht ik van laat ik naar het strand gaan, misschien lukt dat wel. Want mijn benen werden een beetje onrustig omdat ik niet kon wandelen. Nou inderdaad, het strand kon je perfect wandelen, eindeloos lekker wandelen. En vanmiddag dat we hier in het bos liepen, ja, kan je ook gewoon heel goed wandelen. En toen hadden we het zo erover met elkaar, mijn man en ik, van oké, dus overal waar mensen zich ermee bemoeien, laat ik het zo maar stellen, daar is het eigenlijk glad. Hè? Daar heb je zeg maar onderhoud aan. Hè? Nu wordt er gestrooid en straks moeten de wegen weer gemaakt worden. Nou ja, er is altijd wat te doen. Maar de natuur, die is gewoon zeg maar, ja, wat het is, maar het werkt wel. Die doet er niks aan. Die gaat gewoon lekker go with the flow. En je kan, in de natuur kan je heerlijk wandelen. En straks ontdooit het en dan kan je nog prima wandelen. Dus het is eigenlijk, ja, zoals ze zeggen van, hè, met dat woe wij, hè, doen door niet te doen. Dat is eigenlijk wat de natuur doet. Woe wij, hij doet door niet te doen. Door niet constant overal zich mee te moeten willen bemoeien. Zoals de mens dat zo graag doet. Dus dat vond ik wel dan toch ook wel een heel mooi inzicht en een mooie boodschap voor de laatste Mare. Doen door niet te doen. En dan heb ik meteen een mooi bruggetje naar mijn lichtboodschap voor jullie. Want ik heb een lichtboodschap en dat is het volgende. Ik ga dus inderdaad stoppen met de Mare. Straks stop ik ook met het schrijven van de lessen, want de hoedsterlessen zijn al rond een jaar. En dan ga ik het natuurlijk nog allemaal mooi bijschaven, dat het allemaal mooi, dat het een prachtige diamant wordt. Maar ik stop wel met het doorgeven van mijn ingevingen. En toen dacht ik van de week van ja, maar dat kan gewoon niet. Dat is hetzelfde als dat je iemand die topsport bedrijft vraagt om te stoppen met sporten van het een op het andere moment. Ik kan niet zomaar stoppen met het doorgeven van inzicht. Ik heb eindelijk dat lijntje goed helder boven en beneden. En dan zou ik stoppen. Dat zou natuurlijk best wel... Nou, het gaat niet en ik wil het ook niet. Klaar. Dus, ik heb bedacht, ik ga er wel mee door. Alleen in een andere vorm. Het gaat als volgt gebeuren. Ik ga per maand een lichtboodschap met je delen. En hoe
In welke vorm, dat weet ik nog niet. Dat kan zijn in de vorm van een video, dat kan zijn in de vorm van een meditatie, dat kan zijn in de vorm van een geschreven tekst. Het kan zijn in de vorm van een orakel wat ik doe, ik weet het niet. Maar het gaat erover dat het heel vrij is. En dat ga ik alleen delen in een speciale groep, een besloten Facebookgroep. En daar vraag ik een donatie voor. En die donatie is een heel laagdrempelig bedrag. Zo laagdrempelig dat iedereen het kan betalen. Het is namelijk voor een jaar betaal je €12,12. En dat is een donatie. Je mag meer doneren, maar dat is het minimale. Dat houdt in dat je €1,01 per maand voor een lichtboodschap betaalt. Nou, dat is volgens mij niet veel. Maar het geeft balans in het geheel. En ik kan mijn boodschap blijven uitdragen aan jullie. En voor jullie is het meer een motivatie, ook omdat je gedoneerd hebt om er wat mee te gaan doen. En ik vertrouw op mijn lichtwerkteam, want die hebben dat, ik heb dat ook zo doorgekregen van de week. En ik vertrouw eigenlijk op het universum en ik vertrouw op Moeder Aarde, dat dat wel goed komt. En als je via lichtboodschap.nl kijkt, dan zie je daar de uitleg hoe dat allemaal werkt en hoe je mee kan doen. En moet je even kijken onderin de balk of in, bij de beschrijving. Het staat ergens, de link, je vindt hem. Ik weet het zeker. Dus ik ga niet helemaal stoppen, maar ik ga het wel anders doen. En het gaat ook anders heten. Lichtboodschap.nl, daar vind je alle informatie die je nodig hebt. Dus... nou, mooie boodschap toch voor deze laatste maanden. Dat je denkt, oh, ging stoppen. Ik ga stoppen, maar ik ga nu op een andere manier verder. En het geeft me ruimte, het geeft me vrijheid. Ook omdat het niet elke maand een filmpje hoeft te zijn. En het, wanneer het spontaan opkomt, zeg maar, kan ik het delen. En het geeft balans. En dat is wel belangrijk. En daar wil ik ook gewoon wat meer naartoe. Dus voel je geroepen om de boodschappen te blijven luisteren die ik doorkrijg, die ik ontvang, die ik onderweg wat dan ook zie of hoor of voel. Dan ben je welkom. Lichtboodschap.nl. Nou, lieve mensen. Ter afsluiting ga ik jullie nog een natuurinzichtkaart ga ik voor jullie trekken. En we gaan samen afsluiten. Mijn man gaat dit keer ook iets zeggen als afsluiting. Dat is al een hele trouwe fan geweest. En de cameraman geweest. Het is ook mijn buddy, zeg maar. Hè. We lopen altijd onderweg. Als we ergens naartoe gaan een filmpje opnemen, vragen van, nou, zullen we het over hebben? Of hij vraagt dan altijd, waar ga je het over hebben? En dit en dat. En op die manier kan ik natuurlijk een beetje wat in mijn hoofd zit gaan vertalen naar dit dus. En hij helpt me daar altijd mee. Dus dat gaan we straks afsluiten. En ja, dan is de mare voor bijna, wat zei ik? April 2018 gestart. Ja, dan zijn we bijna 5 jaar rond geweest. 5 jaar. Dat is best een eind. Dus mocht je al die mares nog terug willen kijken, dan moet je even naar de playlist. Op de YouTube kanaal van Heks en Kruid heb ik een playlist aangemaakt voor de mare. En daar kan je ze allemaal terugvinden, alle 2 of alle 53 zijn het daar. Dus heb je nog even wat te doen aankomende periode. Oké, ik ga mijn handschoenen uittrekken, want ik moet een kaartje voor jullie trekken. En dat gaat niet met handschoenen aan, want het is zo koud vandaag. Oké. Zo. Nou, blijf staan jij. Oké, voor deze laatste mare... nou, geef ons maar een mooie kaart vanuit boven, beneden en waar dan ook. Ja, dit gaat hem worden, jongens. Huh? Mooi. Het is de magie van het ei. Kijk eens aan. Die kaart heb ik eigenlijk nog nooit eerder gehad. Ik ga hem even voorlezen. Het ei is het oersymbool voor groeikracht en nieuw leven. Wat wil jij laten groeien? En wat mag zijn doorbraak krijgen? Nou, voor mij is dat dus een andere manier van werken.
En werken vanuit het licht meer. Dus, het ei mag openbreken. Nog niet hoor, we gaan nog even broeden. We gaan nog even broeden. Oké. Hoor je dat, vogeltje? Oké. Nou, we staan mijn wand weer aan. Niet dat het iets uitmaakt, want het is nog steeds ijskoud, maar... Nou, lieve mensen, dan gaan we hem nu afsluiten. Ik hoop dat al jullie wensen, al jullie lichtwensen die je voor jezelf hebt en voor de ander en voor de wereld, hè, want zoals staat het ook in het boek beschreven, dat die mogen uitkomen en het licht zo langzaam terugkeren, zodat het ook voor jou en voor iedereen eigenlijk weer wat lichter gaat worden. Het is nu misschien het donkerste moment, hè, en de donkerste dag van het jaar. En we hebben straks de donkere maan, waarin ik trouwens iets heel moois mag gaan doen. Dat is een kronenritueel begeleiden van 5 dames, maar dat is een ander verhaal. Maar het is een donkere periode en het hoort bij het licht. Licht en donker hoort bij elkaar. Het een kan niet zonder het ander. Dus hou dat gewoon in je achterhoofd. Ook al voelt het vaak wat donkerder en wat zwaarder en wat moeizamer dan de lente of de zomer. Dat is nou eenmaal zo. Dit hoort er ook bij. En zoals mijn man altijd zegt, midden in de winter of midden in de zomer, dan zegt hij van ja, was het nu maar zo warm als in de zomer? Of was het nu maar zo koud als in de winter? Dat is ook wel zo. Maar wij kennen het wel. We hebben het wel, die seizoenen. Dat mogen we ook koesteren. Want het is toch, het is toch bijzonder, die seizoenen. Het hoort erbij, zeg maar. Het maakt een mooie cirkel rond. We gaan even proosten met mede voor jullie. Kijk of dat blijft staan. Hop. Zo. Heb jij een beetje meer dan ik zeker, hè? Dan moet je maar kiezen, want die ene zit meer in. En jij weet niet welke. Rechts of links? Voor de kijkers rechts. Je had hem wel. Slimmer ik. Oké. We gaan hem even omdraaien. Proost. Ik wil niet zien wie er achter die camera heeft gezeten al die tijd. Nou, kijkers, bedankt. Was hartstikke gaaf, was het. Heel veel ervaring opgedaan. Leuk, was echt leuk. Hoop mogen leren in die afgelopen jaren. En op naar het volgend jaar. Proost. Proost. En jij bedankt, cameraman. Ja, kus. Dag lieve mensen. Voor het kijken, bedankt. Doeg.